Goedenavond, welkom bij de webinar over embryotransplantatie bij het paard. Ik ben Karin Hendricks, voor jullie waarschijnlijk al voor velen toch wel bekend als voortplantingsspecialist bij het paard. Waarbij ik al ruim 9 jaar nu als dierenarts-specialist in de praktijk aan het werk ben. Daarvoor heb ik in Utrecht mogen werken en mijn opleiding mogen genieten. En sinds 9 jaar dus als specialist verbonden ben aan de Graafschap Dierenartsen. En daarnaast met mijn collega Esther Hovenga ook Celsius EQ Hendricks heb. En daarna ook nog mijn eigen bedrijfje waarbij ik nog wat kleinschalig onderwijs en consultancy verricht. Ik wil jullie vanavond mee gaan nemen over embryotransplantatie. En dat is een onderdeel van de moderne voortplantingstechnieken. En waarom passen we die nou eigenlijk toe? De reden waar we dat willen toepassen is eigenlijk met name toch de genetische vooruitgang die we op deze manier kunnen versnellen. Want het stelt je in staat om in een jaar tijd toch meerdere nakomelingen van dezelfde merrie te produceren. Waarbij je dan ook nog weer de keuze hebt om verschillende hengsten daarbij toe te passen. Dus in een kortere tijd meer genetische vooruitgang kan boeken. Het maakt ons mogelijk om sport en fokkerij te combineren. En de merrie kan gewoon uitgebracht worden in sport en toch haar genetische waarde overbrengen. En van daaruit via een draagmerrie weer veulens brengen. Merries die als gevolg van een zware geboorte of andere schade afwijkend geslachtsapparaat hebben opgelopen. Een chronische baarmoederontsteking, baarmoedermond die niet meer goed sluit. Nou, dat soort voorbeelden, dat soort merries zijn vaak niet meer in staat om een drag te voldragen. We kunnen misschien nog wel via embryotransplantatie of andere technieken nakomelingen produceren. De vierde mogelijkheid is bij merries die een algehele afwijkende gezondheidsstatus hebben. Dus ernstig kreupel zijn of heel ziek worden, waarbij we dan toch nog als laatste redmiddel via de eierstokken proberen de eicellen te verzamelen en daardoor nakomelingen proberen te produceren. En wat we in opkomst is dat we ook de mogelijkheid krijgen via deze technieken om embryo's te gaan importeren of exporteren in de vloeibare stikstof en rietjes of gewoon in een draagmerrie die drachtig is en van daaruit geïmporteerd of geëxporteerd gaat worden. Als we dan gaan kijken, er zijn verschillende moderne voortplantingstechnieken. Ik heb er al bij gezet onmogelijkheden of mogelijkheden. Embryotransplantatie, daar gaan we natuurlijk vanavond uitgebreid over hebben, is een duidelijke mogelijkheid van de moderne technieken. De oven pick-up gaat eigenlijk bij het paard altijd samen met de intracytoplasmatische sperma-injectie, dus de OPU-ICSI, de bekende afkorting daarvoor. Want als we dan gaan kijken naar de in vitro fertilisatie, dat is bij het paard helaas niet mogelijk. De spermacel van de hengst is niet in staat om in een petrischaaltje de eicel te penetreren en te bevruchten. Dus dat zal actief moeten gebeuren met een naald om van daaruit de bevruchting te bewerkstelligen. Dus vandaar dat bij paard eigenlijk alleen de OPU in combinatie met de ICSI mogelijk is. Wat we de laatste jaren ook wat meer horen, is het niet mogelijk om sperma te seksen. Die vraag krijgen we ook vanuit de klanten, omdat we het ook kennen vanuit de rundveesector. En er is ook al wat in Engeland, hebben we sexing technologies, waar ze het ook op die manier toepassen voor de zeldzame huisdierrassen bij paarden. En het is wel mogelijk, maar het is zeer kostbaar. En helaas ondervindt het sperma door dit proces zodanige schade dat de vruchtbaarheid drastisch terugloopt. Dus je moet echt een hele weloverwogen beslissing maken om deze toepassing uit te voeren. Dan superovulatie. Waarom zijn we niet in staat om in één spoeling meerdere embryo's te creëren, zoals we dat bij de koe ook kunnen? Helaas is de eierstok van het paard anders opgebouwd, waardoor superovulatie eigenlijk niet mogelijk is. En als je pech hebt, kunnen de hormonen van superovulatie ook nog dusdanig probleem veroorzaken dat de eierstokken eigenlijk stoppen met produceren. Dus dat de merrie in een winterslaap raakt en niet meer actief wordt. Andere optie is het invriezen van embryo's. We doen dat eigenlijk bij de OVPU-ICSI bijna standaard, omdat die embryo's met name in het winterseizoen worden gecreëerd en die worden dan ingevroren om vervolgens in het voorjaar te kunnen ontdooien. Dat gaat eigenlijk met een behoorlijk goed succes. Echter, als we verse embryo's die we gedurende het seizoen winnen en dan willen invriezen, zien we het probleem dat die embryo's eigenlijk doodgaan door het proces, omdat ze eigenlijk te groot zijn en de vloeistof onvoldoende de embryo kunnen beschermen. Een andere optie voor de toepassing van de moderne technieken zijn de genomics. Zoals we dus bij de Friese het dwerggen, het waterhoofdgen kennen, zullen we dus in staat zijn om bij een embryo al kunnen vaststellen of ze drager zijn of het er juist aan lijden. En van daaruit de beslissing kunnen nemen of we een embryo wel of niet terug gaan plaatsen. Dus in Amerika bij de quarter horses en Arabieren al volop worden toegepast. Dus het toepassen van genomics voordat besloten wordt een embryo wel of niet te gaan gebruiken.
Als laatste optie heb ik hier ook nog klonen bijgezet. Dat wordt wel wat toegepast, echter niet in Nederland, want het is bij de Nederlandse wet gewoon verboden. Hier zien we even een voorbeeld van een warmbloed die dus via embryotransplantatie is ingezet. De merrie linksboven is een oude merrie van 24, die via embryotransplantatie toch nog in staat is gesteld om dit veulen wat je hier ziet links bij de donormerrie en rechts bij de draagmerrie te produceren. En dat is uiteindelijk de goedgekeurde Hengst Governor geworden. En deze merrie heeft via embryotransplantatie gelukkig nog wat meer nakomelingen mogen produceren. En zelfs via de OPU-ICSI-techniek zijn nu nakomelingen onderweg. Dus het is zeker een goede toekomst. Dus als we dan gaan kijken naar hoe lang embryotransplantatie eigenlijk al bestaat, dan is dat toch al 50 jaar geleden opgezet in Engeland. En dat is eigenlijk een land waar de volbloeden nog steeds alleen maar via natuurlijke dekking mogen worden verwekt. Dus dat is toch wel bijzonder. Het eerste veulen wat niet chirurgisch getransplanteerd is en daaruit voortgekomen is ook alweer in 74 geboren. Dus ook alweer ruim 45 jaar geleden. En we zien in de jaren 90 een enorme toename van de embryotransplantatie, met name in Zuid-Amerika. Daar wordt het toegepast bij de poloponies, omdat voor de wedstrijden met name de merries worden gebruikt. Maar ja, die merries willen dus ook graag blijven gebruiken voor de fokkerij, om juist hun genetica weer te verbeteren en de sportprestaties te verhogen. Dus door het toepassen van embryotransplantatie zijn deze merries, die dus volop in de wedstrijden lopen, toch in staat om nakomelingen te produceren. En daar ook nog de sporten bij te combineren. De afgelopen 10 jaar zien we ook in Nederland een enorme toename van het toepassen van embryotransplantatie. En zelfs vorig jaar in 2020 zag ik er nog weer een sterkere toename, vooral bij de sportpaarden, omdat door de corona de mensen niet meer op pad mochten voor de wedstrijden en daardoor hun sportmerrie eigenlijk in gingen zetten voor embryotransplantatie, in de hoop dat ze in de zomer weer op pad mochten met deze merrie en daarbij toch nog iets positiefs aan de periode overhielden. De resultaten zijn ook gelukkig de laatste jaren enorm verbeterd, omdat er gewoon veel meer kennis is over het, hoe passen we de donormerrie toe, waar moeten we op selecteren bij de draagmerrie. En de technieken zijn ook wel duidelijk verbeterd. Dus al met al toch wel een succesvolle procedure om toe te passen. Wat is nou embryotransplantatie? Embryotransplantatie houdt in dat een jong embryo uit de baarmoeder van de donormerrie wordt gespoeld. Dus de donormerrie wordt eerst geïnsemineerd en de ijsprong vindt plaats. En dan vervolgens wordt het in een vroeg stadium, gemiddeld genomen 8 dagen na de ijsprong, wordt het embryo uit de donormerrie gehaald en vervolgens overgezet in de baarmoeder van een draagmerrie. Dus het embryo ontwikkelt zich volledig verder in de draagmerrie en wordt ook opgevoed door de draagmerrie na geboorte. Echter, de genetica die het veulen bij zich draagt, komt van de donormerrie en van de hengst die gebruikt is. Dus er wordt geen DNA overgedragen van de draagmerrie naar het embryo. Dat wordt wel eens gedacht, maar dat is bij het paard niet van toepassing. Waarom willen we nou dus die embryotransplantatie inzetten? Het stelt ons in staat om dus meerdere nakomelingen per jaar van een goede merrie te produceren. En daarbij kun je dan ook nog verschillende hengsten gebruiken. Het maakt ons mogelijk om sport en fokkerij te kunnen combineren. Echter, ik heb er ook een vraagteken bij gezet, omdat toch bij een aantal merries bekend is dat die dusdanig stress ondervinden. Ook al uiten ze dat soms niet extern, dat ze heel onrustig zijn op stal of tijdens de wedstrijd heel erg onrustig zijn, maar die hebben een soort interne stress, waardoor toch hun vruchtbaarheid afneemt. Dus als ze te maken met dit soort paarden, dan adviseren we altijd om die merries toch even wat op een lager niveau te trainen, dan de embryo's te spoelen en dan weer de training op te pakken en weer volop in de sport verder te gaan. Nou, wat ik net ook al aangegeven heb, merries die niet in staat zijn zelf een drag te kunnen voldragen door schade, een bekkenfractuur gehad hebbende, chronische baarmoederontsteking, beschadigingen aan het geslachtsapparaat, maar ook als ze ernstig kreupel zijn en dergelijke. Dat zijn allemaal mogelijkheden waarbij je de merrie in kan zetten via embryotransplantatie. Maar we hebben ook merries die bijvoorbeeld de geboorte niet goed kunnen doorstaan of zorgproblemen hebben, dus die bijvoorbeeld heel agressief zijn naar het veulen toe, dus ze gewoon het veulen niet willen accepteren. En toch wil je die genetische waarde behouden. Nou, dan probeer je een embryo van zo'n merrie te verzamelen en zet je dan over in een geschikte draagmerrie die een goede moeder zal zijn en op die manier het veulen zal grootbrengen met vertrouwen. Een andere optie is om een 2-jarige toch al in te zetten voor de fokkerij. Dus dat hoeft ze nog niet zelf de drag te voldragen, maar wel haar genetische waarde weer kunt gebruiken, waardoor je die genetische interval verkort. Echter, daarbij zeg ik ook wel, deze merries moeten al wel wat volwassen eruit zien. Een beetje aan de maat zijn, voldoende lichaamsconditie hebben.
En dan ook van zichzelf al hengstig gaan worden, dat we daar nog niet te veel hormonaal in moeten grijpen. Een merrie die laat in het jaar veulent, hè, je moet denken de periode juli-augustus, vinden de meeste fokkers al te laat worden om nog een keer te proberen. Via embryotransplantatie kun je toch nog een veulen van deze merrie produceren en dan vervolgens de donormerrie vroeg in het voorjaar, het volgende jaar weer inzetten. Dus dan gaat het jaar niet verloren, maar je kunt de donormerrie wel weer vroeg inzetten. Als laatste is ook embryotransplantatie de basis voor de moeilijke technieken, hè, voor het klonen, maar ook het testen op genetische afwijkingen, die we bij de Friesen natuurlijk ook al getest worden bij het volwassen dier, zouden we dan straks ook bij embryo's kunnen gaan toepassen, om vandaar het tijdig weer problemen te tackelen. Als we dan embryotransplantatie gaan oppakken, dan zijn er een aantal voorwaarden waar het aan moet voldoen. De eigenaar van de donormerrie moet gaan nadenken, heb ik mijn eigen draagmerries of ga ik draagmerries huren? Vroeg het voorjaar zit je nog te maken met van waar zitten ze in de cyclus. Hè? Meestal merk je wel of een donormerrie hengstig is, maar vroeg het voorjaar kan je nog te maken hebben met de winterslaap, dus dat ze nog niet actief zijn. Dus moeten we even gaan kijken of we daar al wat mee kunnen. Dan krijg je natuurlijk toch het cruciale moment dat donor en ontvangsters gesynchroniseerd moeten worden. En is dat dan omdat de donor en de draagmerries bij elkaar staan of moet het op afstand gebeuren? Dan adviseer ik ook altijd de eigenaar van de donormerrie om contact op te nemen met de hengstenhouder. Denk na welke hengst je wil gaan gebruiken. Hoe is dit sperma van de hengst beschikbaar? Is dat vers gekoeld sperma, waar we toch in Nederland meestal mee te maken hebben, of hebben we toch te maken met diepvriessperma? Wat voor kosten zitten daaraan verbonden? De beschikbaarheid van de hengst, is dat elke dag of om de dag? Of een bepaalde periode van het jaar? En geef ook de hengsthouder eerlijk aan dat je wil gaan werken met embryotransplantatie. Als je het geluk hebt dat je uit één spoeling 2 embryo's krijgt, dat ze wel allebei geregistreerd kunnen worden bij het stamboek en wat voor kosten daar dan ook aan verbonden zitten. Maak dat soort dingen helder van tevoren voordat je dit proces gaat starten. Nou, wat ik net al aangaf, gebruik van draagmerries. Zijn het je eigen merries? Hè? Misschien heb je een paar jonge merries staan die je nog niet wil inzetten voor een eigen fokkerij, of vind je niet goed genoeg, of de nakomelingen vielen tegen. Maar kunnen nog prima als draagmerries dienen voor de donormerrie. Of moet je toch een draagmerrie gaan huren bij een bedrijf. Dat is in Nederland ook een goede optie. Daarbij moet men ook bewust zijn dat er hier toch wel duidelijk extra kosten bij komen kijken. Daar kom ik straks nog wel op terug. Maar ook dat soort dingen moet je vast helder voor ogen hebben voordat je aan dit proces start. En ik zeg altijd tegen de fokker, zorg dat je tegen teleurstellingen kan. En dan beginnen ze altijd heel hard te lachen en kijken ze me heel vreemd aan. Maar we hebben altijd de verwachting, 1 keer spoelen, 1 keer embryo, 1 keer dracht. Klaar. Maar helaas werkt het niet zo simpel. Gemiddeld genomen toch 3 spoelingen nodig om een levend veulen aan over te houden. Dus zorg ervoor dat je de verwachtingen niet te hoog stelt. En dat je daar reëel in bent en niet meteen teleurgesteld raakt. Want anders wordt het echt heel veel negatieve energie die hierin gaat steken. Hier heb ik even kort weergegeven de cyclus van de merrie. En daar ga ik niet te veel in details op in. Maar wat heel duidelijk wordt weergegeven in dit schema is dat de hengstigheid van de merrie gemiddeld genomen een week duurt. In het vroege voorjaar zal het wat langer duren, dus gemiddeld een dag of 10. En in het hoogseizoen zie je vaak dat het net weer iets korter is, gewoon omdat alles dan wat optimaler is. Dan zie je ook dat er aan het einde van de hengstigheid pas de ovulatie plaatsvindt. En daar moet de donor en draagmerrie straks rondom synchroon gaan lopen. En vervolgens zie je dus na de ijsprong dat de progesteron, de rode lijn, gaat stijgen. En dit is vaak voor ons in deze fase de makkelijkste periode om de draagmerrie en de donor te synchroniseren. Daarbij moet je ook rekening houden dat als we in deze eerste 5 dagen na de ijsprong de boel willen opstarten, dat dan de donor en of draagmerrie niet reageert. Want dan is het hele lichaam nog ongevoelig voor medicatie. Dat zijn allemaal dingen die de dierenarts moet weten voordat hij aan het proces start. En als het goed is hebben ze ook deze basiskennis voordat we hiermee aan gaan beginnen met elkaar. Als we dan gaan beginnen, dan beginnen we gewoon met een standaard fertiliteitsonderzoek. Bij voorkeur zou ik het liefst een merrie schouwen. Dat kon ik in Utrecht vroeger heel makkelijk. En dan hadden we een mooie schouwing staan. Echter, bij de meeste fokkers hebben we die mogelijkheid niet. Soms zie je dat merries elkaar onderling verraden dat ze hengstig zijn. Maar meestal krijgen we ze toch wel blind voor ogen. Zo, ik weet niet waar ze zitten in het stadium. Dus dan beginnen we met een rectaal onderzoek. En bij voorkeur toch in iets van een opvoerbox. En het hoeft helemaal geen fancy box te zijn die bij de klinieken staat. Maar hier zie je ook een klant die simpel een deurtje aan de wand bevestigd heeft en een andere deurtje en dan zit hij voor een buis. Zo'n merrie wordt daar simpel in opgesloten, staat gewoon in de eigen vertrouwde omgeving, is geen stress en ook weinig kosten. Maar voor mij en voor het paard gewoon de minste risico's. En dan beginnen we met het onderzoek van het geslachtsapparaat via palpatie. En vervolgens passen we daar ook de echo bij toe, waarbij we dan de baarmoeder zullen evalueren. Hoe ligt die in de buikholte?
Kunnen we daar afwijkingen aan verwachten? Ligt hij niet te diep? Zit er geen vrij vocht in? Hoe zijn de ophangbanden van de baarmoeder? Misschien heeft ze in het verleden een keer trauma opgelopen bij de geboorte en dan zit er een oud hematoom. Moeten we allemaal rekening mee houden. De eierstokken, wat zit er van activiteit op? Is ze al aan de gang? Is ze hengstig? Zoals we hier rechtsonder zien. Hier hebben we helemaal rechts een beeld van een doorgesneden baarmoederhoren. Waar we heel duidelijk het uideem, dus de baarmoederplooien in zien. Die zijn opgeblazen door de hengstigheid. Een typische wagenwielstructuur die we zien bij een mooie hengstige merrie. En als we dan de eierstok bestuderen, zien we hier links daarnaast een mooi zwart follikel zitten. Dat is dus, hier komt de eicel uit vrij bij de eisprong. Dus als we dit zouden aantreffen, heb je het optimale moment, of misschien nog iets te vroeg, maar het zit ook dicht bij het moment dat we de merrie kunnen gaan insemineren. Als laatste nemen we ook altijd de vagina mee. Zuigt zich geen lucht aan, staat er geen urine in. Hoe sluit de vulva voordat we weer verdere stappen gaan ondernemen. Dan krijgen we vervolgens het plannetje synchroniseren van donor en draagmerrie. Staan ze bij de klant al samen gehuisvest, zoals we hier ook zien in zo'n groepshuisvesting, dan zie je vaak dat die merries al van nature door hun eigen, we noemen dat pheromonen, elkaar synchroniseren. Dus dan hoef je daar eigenlijk hormonaal weinig op in te grijpen. Maar als dan de klant een draagmerrie moet huren op een extern bedrijf, dan moet er van daaruit vaak wel hormonaal ingegrepen worden. En dan kun je dus denken aan het opstarten van de hengstigheid, dus het hengstig spuiten. Of het gebruik van merries die nog eigenlijk in een winterslaap zijn, niet cyclische draagmerries. Dat zien we met name het vroege voorjaar. Dan zou je met regumeet, progesteron, kunnen proberen om die merries al te triggeren dat ze in die progesteronfase raken. Daarbij is helaas wel het resultaat na transplantatie wat lager als dat we gewoon een cyclische merrie gaan gebruiken. En dan vervolgens krijgen we het moment dat we de eisprong, de ovulatie willen gaan stimuleren. Wie als eerste? Ik wacht eigenlijk altijd af bij de draagmerrie te laten ovuleren totdat de donor geovuleerd heeft. En ik heb liefst dat de draagmerrie iets achterloopt. Echter, als ik zie dat een draagmerrie vooruit dreigt te lopen, dat ze eerder zou dreigen te ovuleren, dan wil ik de donormerrie wel eens laten, we noemen dat opschieten. Dus dat we haar eisprong al gaan opwekken, zodat ze mooi synchroon blijven lopen bij de draagmerrie. Een heel leuk spelletje en dan moet je een beetje ervaring hebben, maar dan is het eigenlijk heel goed toepasbaar. Nou, als we dan gaan kijken, waar moeten de donormerrie nou aan voldoen? Het moet natuurlijk een vruchtbare merrie zijn. Ze moet op een of andere manier toch wel in staat zijn om in ieder geval een embryo te kunnen produceren. Ze moet van een goede genetische waarde hebben qua sportprestaties of qua fokkerij. Daarbij ook rekening houden dat leeftijd een belangrijke invloed heeft op het succes. We zien gewoon bij merries tot een jaar of 14 dat een groter succespercentage is als bij merries die wat ouder zijn. Welke hengst gaan we gebruiken? Want ook de vruchtbaarheid van de hengst kan een hele duidelijke invloed hebben hier op het succes. Algemeen bekend is dat vers sperma toch hoger succespercentage geeft dan diepvriessperma. En wat ik straks ook al aangestipt heb, de stressfactoren moeten minimaal zijn. Dus je moet niet een paard op dat moment ook net willen gaan beleren of op wedstrijden gaan of nieuwe dingen gaan uitspoken. Want we zien dat dat wel helaas de succes zal drukken. Vervolgens gaan we dan ook de donormerrie even goed onderzoeken. Wat is haar verleden? Heeft ze in het verleden al foetus gebracht? Is de geboortes zijn die altijd normaal verlopen? Zijn er complicaties geweest? Hier zien we rechtsboven het plaatje, kijken we in een baarmoeder en dan zie je gewoon pure pus in staan. Nou, hier kan ik helaas ook geen embryo uithalen, dus we zullen dit eerst moeten oplossen voordat we deze merrie kunnen inzetten voor embryotransplantatie. En als we twijfels hebben of de baarmoeder wel schoon genoeg is, geen bacteriële infectie bevat, dan willen we nog wel eens een swapje vooraf nemen voordat we het hele proces opstarten om ook op die manier weer teleurstellingen te voorkomen. Als dan de donormerrie hengstig is, dan zullen we haar rondom de ovulatie dagelijks beoordelen en bekijken. En dan als ze geovuleerd is, rekenen wij de dag van ovulatie is dag 0. Hengstouders zeggen altijd de dag van inseminatie is dag 0. Echter, wij rekenen echt vanaf de dag van ovulatie, omdat we van daaruit ook bepalen wanneer we de merrie zullen gaan spoelen. En daarom is het belangrijk dat ze dus ook rondom de eisprong dagelijks worden bekeken. We adviseren ook altijd wel even om toch rustig aan te doen met de donormerrie totdat ze gespoeld gaat worden. Dus niet hele intensieve nieuwe dingen gaan bedenken. En dan zullen we gemiddeld genomen op dag 8 na de ovulatie gaan spoelen in de hoop dat we dan een embryo winnen. Maar soms wordt er ook voor gekozen om eerder of juist later te spoelen. Daar kom ik zo nog op terug. En als we dan een embryo hebben, worden ze regulier toch binnen 24 uur overgezet in dezelfde draagmerrie.
Meestal kan het gelijk al binnen een uur, maar soms moeten ze opgestuurd worden naar een plek waar de draagmerrie staat. En dan is het eigenlijk altijd binnen 12 uur als we binnen Nederland kijken. Oudere merries, dan denk ik echt van merries boven de 18 jaar. Of als het gebruik van diepvriesperma van toepassing is, dan spoel ik eigenlijk nooit voor dag 8. En zelfs bij oude merries ga ik zelfs pas op dag 9 of heel, soms zelfs op dag 10 spoelen. In de hoop dat ik dan een embryo win die ik kan transplanteren. De draagmerrie, waar moet die dan aan voldoen? Dat moet ook weer een gezonde merrie zijn, maar dat mogen wel afgekeurde sportpaarden zijn. Dus als ze een geringe kreupelheid heeft waar ze geen stress of hinder van ondervindt, dan kunnen die prima worden ingezet als draagmerrie. Degene waar ik mee samenwerk, die vuurdraagmeesters, zijn heel vaak afgekeurde sportpaarden. Die nog prima hun leven mogen slijten als draagmerrie en heerlijk in de wei lopen. Dus dat gaat prima. Ze moeten natuurlijk wel vruchtbaar zijn. Die baarmoeder moet echt in staat zijn om een dracht te kunnen voldragen. Dus vandaar ook liefst jonge merries tot maximaal 14 jaar oud. Ze moeten braaf zijn in omgang. Je moet ze goed kunnen benaderen, dat je ze in de wei kunt pakken of stal kunt benaderen. Maar ook als het veulentje geboren is, moeten ze gewoon toegankelijk zijn, dat ze je niet de stal uit willen slaan. En ze liefst natuurlijk ook geen stalondeugden vertonen in de vorm van weven of kribbenbijten. Want dat zijn natuurlijk ook gedragingen die niet wenselijk zijn. Hier zie je rechtsboven een plaatje ook van een merrie die ik liever niet als draagmerrie zal inzetten. Die heeft een hele slecht gevormde vulva. Die heeft al meerdere veulens gebracht, is meerdere keren ingeknipt geweest. En je ziet dus dat die vulva helemaal terug begint te zakken richting de bekkenholte. En deze moet je wel heel ver dichtzetten om te zorgen dat deze nog een dracht kan voldragen. Dus deze zou ik bij voorkeur niet als draagmerrie willen inzetten. Dan krijg ik altijd de vraag van hoe groot moet nou een draagmerrie zijn? Ze mogen wel wat van grootte verschillen. Ik zeg door 10, 15 centimeter, dat kan wel. Dat geeft niet zozeer problemen. Soms zie je nog wel dat het veulentje wat lichter van gewicht is. Maar uiteindelijk zullen ze wel de juiste grootte of de gewenste grootte gaan bereiken. Echter, als je gaat kijken dat je bijvoorbeeld een pony-embryo in een paard stopt. Of een paardenembryo in een pony. Dat worden allemaal levend geboren veulens. Echter, die zullen wel wat afwijkende ontwikkeling vertonen. Dat een pony in een paard wat heel groot en slap is. Of een paard in een pony zien een heel klein, kort gedrongen veulentje. En die hebben later ook stofwisselingsproblemen. Bijvoorbeeld in de vorm van suikerziekte en andere problemen. Dus dat is niet wenselijk. Dus je gaat op zoek naar een nagenoeg dezelfde grootte, maar er mag wel wat schofthoogteverschillen zitten. Nou, bij de draagmoeder, ook als we die niet kennen, willen we nog wel eens een slijmmonster nemen. En soms kan het toch gebeuren dat ze toch een vulva hebben die niet heel mooi sluit. Niet zo beroerd is als die rechtsboven, maar toch niet voldoende sluit. En dat we dan de merrie dicht zullen zetten met behulp van de Kesslik methode. Dan krijgen we dus het management. Dan gaan we ze synchroniseren. Nou, dat hangt dus af van waar ze zitten in het cyclusstadium en wanneer ze gaan ovuleren. Dus we kunnen hengsten gaan spuiten. We kunnen goerelon gaan gebruiken om de ijsprong op te wekken. Ook weer voor de draagmerrie geldt dat we toch wel de exacte dag van ovulatie willen weten. Om van daaruit weer beter te kunnen inschatten hoe onze kansen zullen zijn. En dus rondom de ijsprong wordt ook de draagmerrie dagelijks bekeken. En de draagmerrie mag tot 1 dag voor de donormerrie ovuleren tot 3 dagen achter de donormerrie. Dus we hebben in principe 4 dagen speling rondom de ovulatie van de donormerrie. En bij voorkeur heb ik altijd het liefst dat de draagmerrie achter loopt. Dus dezelfde dag of tot 3 dagen achter na de donormerrie ovuleert. Ook de draagmerrie bekijken we nog weer de dag na ovulatie in verband met toch aanwezigheid eventueel van vrij vocht, wat natuurlijk niet wenselijk is. Of heeft ze toch nog een tweede follikel wat gaat ovuleren, of we noemen dat een gespleten hengstigheid begint te ontwikkelen. Dus dan zet een tweede follikel door en dan blijft ze daar langer hengstig op. Dan kunnen we daar natuurlijk later geen embryo in plaatsen, niet op het eerste moment. En optimaal zou het zijn als we 2, misschien wel zelfs 3 draagmerries opstarten voor 1 donormerrie, zodat we eigenlijk altijd wel een geschikte draagmerrie zullen hebben. Het kan ook nog gebeuren dat de donormerrie dubbele ovulatie heeft, dubbele ijsprong, en dat ze dus bij de spoeling 2 embryo's levert. Nou, dan wil je natuurlijk graag allebei de embryo's benutten, maar die ga je niet allebei terugplaatsen in 1 draagmerrie, maar in 2 verschillende draagmerries, zodat je daar ook 2 drachten aan overhoudt. Dus vandaar dus toch wel eventueel een tweede achter de hand, vooral als je weet dat de donormerrie in het verleden al dubbele ovulaties heeft gehad. Echter, ik doe heel veel 1-op-1 synchronisatie, omdat mensen dan hun eigen draagmerrie meebrengen. En dan heb ik vaak via de draagmerrie-centrale wel een tweede merrie achter de hand, mocht het nodig zijn. Als je dan vroeg wil starten in het seizoen, want dat willen vaak ook weer de mensen met embryotransplantatie om juist meer embryo's te produceren in een seizoen, dan wil je wel dat die draagmerries ook weer vroeg in het voorjaar gestart zijn met een cyclus. Dus dan adviseren we om in december al licht aan te laten in de stal.
En dan moet je eigenlijk 16 uur licht per dag hebben en daarbij zoveel licht dat je de krant kan lezen in de stal. Dan heb je voldoende licht om hun cyclus te activeren. En dan zie je dan vaak dat deze merries eind januari, begin februari al cyclisch zijn voor het nieuwe jaar. Hier zien we enkele voorbeelden van draagmerries. Hier linksboven het trekpaard, wat in het verleden ook veel werd gebruikt. Echter, ja, het laconieke karakter van deze dieren geeft toch niet het wenselijke karakter over aan de veulentjes. Dus die zijn toch weer afgeserveerd als draagmerrie. Rechtsboven hebben we gewoon het tuigpaard, het KWPN tuigpaard, wat volop is ingezet als draagmerrie hier voor Friese veulens. Wat de eigenaar van deze veulens heel goed is bevallen, want deze merries stonden niet aan de nageboorte. Dat was voor hem een verademing. En het waren supergoeie moeders, dus wat dat betreft ging dat prima. Hier linksonder hebben we een kleine KWPN van ongeveer 1,60 meter, die als draagmerrie nog steeds dient als voor Arabische veulentjes. En rechtsonder zien we ook de dravers die voldoende groot zijn. Die worden ook volop ingezet als draagmerries. En dan denk ik echt aan dravers van boven de 1,60. Zo 1,60, 1,65 kunnen prima als draagmerrie dienen. En die hebben ook vaak een goed karakter voor het veulen. Hadden we het net even over, wanneer gaan we nou spoelen voor dat embryo? En dat hangt dus eigenlijk af van wanneer komt het embryo aan in de baarmoeder. Hier heb ik even de schematische weergave daarvan. Hier links zien we de eierstok, even schematisch weergegeven. Hier de eileider en dan hier rechtsonder de baarmoeder. En de eerste ontwikkeling van het embryo vindt dus plaats in de eileider. De eicel komt daarin vrij, wordt daar bevrucht en zal zich beginnen te delen. En dan rond dag 6, gemiddeld genomen, komt het embryo aan in de baarmoeder. Echter, daar zit dus heel veel variatie in. Al gewoon individuele variatie, maar ook variatie als gevolg van leeftijd van de merrie. Want we zien gewoon dat oudere merries een tragere embryo-ontwikkeling hebben. Dus die embryo's komen later aan in de baarmoeder. Omdat gewoon die die deling gewoon langzamer gaat. Het seizoen heeft hier een invloed op. Vroeg in het seizoen zien we ook weer dat de embryonale ontwikkeling wat trager is als dat we in het hoogseizoen zitten. Dus ook dat heeft een invloed erop. En het type sperma heeft hier ook een invloed op. Dus het gebruik van tyfussperma, ook daarbij zien we weer dat de embryonale ontwikkeling trager is als dat we dus met vers of gekoeld sperma werken. Daarom is het heel gangbaar dat we eigenlijk altijd op dag 8 na de ijsprong de merrie spoelen in de hoop dat we een embryo winnen. Echter, als je het embryo zou willen invriezen, ja, dan gaan we liever op dag 6,5 zitten. Want dan is het embryo nog zodanig klein dat we nog iets kans overhouden voor het invriezen. Maar heb ik te maken met een oude merrie die ook nog eens geïnsemineerd is met diepvriesperma, dan zal ik eerder op dag 9 of zelfs op dag 10 gaan zitten. Dus daar zit wel wat variatie in. Maar heel gangbaar is dus dag 8. Als we dan de spoeling gaan uitvoeren, zal de merrie worden geplaatst in een opvoerbox en ze zal worden gecontroleerd. Vooral als ik zelf de merriebegeleiding niet heb uitgevoerd, dan controleer ik altijd eerst de donormerrie. En soms heb ik helaas de pech dat ik dan toch pus in de baarmoeder aantref. En dan gaan we niet spoelen voor een embryo, maar gaan proberen met dat probleem op te lossen. Kijken we voor de aanwezigheid van het gele lichaam, de CL, corpus luteum. Is er 1 of zijn het er toch 2? Ga ik nog een tweede embryo verwachten? Staat er vrij vocht in de baarmoeder? Als het goed is, ik een rustige baarmoeder zonder uideem, zonder teken van hengstigheid. De blaas zou wenselijk zijn als die leeg is, want dan bij een volle blaas kan ik het pech hebben dat tijdens de procedure de merrie begint te urineren, wat mijn embryo kan verontreinigen. En daar zelf sta ik natuurlijk ook achter en dat vind ik ook niet altijd even prettig. En meestal wordt de donormerrie gesedeerd tijdens het spoelen, omdat we toch wel een 10 minuten tot een kwartier bezig zijn. We zijn achter de merrie bezig, wat ze soms wat spannend vinden. En gewoon zorgen dat we deze procedure met rust kunnen uitvoeren, doen we een kleine sedatie gebruiken. We werken dan met een Bifona-katheter, daar laat ik zo meteen plaatjes van zien, maar dat is een driewegsysteem waar aan de ene kant de zak is verbonden en aan de andere kant zit het filter waar het embryo in wordt opgevangen. En wat heel belangrijk is dat dus de vloeistof waar we mee gaan spoelen opgewarmd is tot lichaamstemperatuur. En daarom is het ook belangrijk dat de ruimte waar we gaan spoelen, dat die ook niet te koud is. Ik heb helaas in het verleden ervaren dat ik bij mensen op stal heb gespoeld, vroeg in het voorjaar. Dan voor het buiten gewoon 10 graden en binnen was het net 0 tot 5 graden. En dan koelt mijn vloeistof te snel af, waardoor het embryo een temperatuurschok krijgt en daardoor kan krimpen en helaas dan ook niet zal aanslaan na transplantatie. Dus dat is toch wel een randvoorwaarde. Ik doe heel veel voor mensen aan huis, maar ik heb wel een aantal randvoorwaarden waaraan voldoen moet worden om te zorgen dat we succes krijgen. Nou, dan zal de merrie gespoeld worden in 3 tot 6 stappen, waarbij we 1,5 tot 2 liter vloeistof in de baarmoeder brengen en dat via het filter terug laten lopen. Dit zullen we echt zo schoon mogelijk uit willen voeren. Vandaar ook onder andere de blaas leeg, maar ook haar vulva en omgeving wordt goed gereinigd van tevoren en we werken schoon.
En dan na de spoeling zal de merrie wel of niet hengsten gespoten worden. Meestal worden ze hengsten gespoten om te zorgen dat ze geen baarmoederontsteking ontwikkelt na dit proces. Want ze is niet hengstig, dus de weerstand is eigenlijk laag omdat ze onder invloed staat van progesteron. Maar daardoor is ze ook vatbaarder om een baarmoederontsteking te ontwikkelen. Dus door het hengstig spuiten zorgen dat ze weer een hoge weerstand ontwikkelt en zichzelf eigenlijk opschoont. Daarnaast kan het natuurlijk zijn dat ik geen embryo spoel, maar dat hij toch is achtergebleven in de baarmoeder. Dus om te voorkomen dat die merrie toch drachtig blijft, spuiten we ook de merrie hengstig. Als de eigenaar dat niet wil, dan adviseer ik altijd bij 0 resultaat, dus bij een negatief resultaat na de spoeling, om dan rond 10 dagen na de spoeling te laten controleren of het niet toch stiekem een dracht is achtergebleven. Tenzij dat wenselijk is, want dan is het risico voor hun. Maar meestal zijn het paarden die op een andere manier weer verder moeten in de sport, of dat ze nog weer meer embryo's willen spoelen. En dan is het toch verstandig om de hengstig te spuiten. Hier even schematische weergave hoe het uitgevoerd wordt. Hier rechtsboven de zak waar de vloeistof in zit. Dat is een vloeistof waar het embryo zich prettig in voelt. Die wordt via een katheter verbonden via de vagina naar de baarmoeder. En dan zien we hier door de baarmoedermond heen, de cervix, wordt het slangetje aangebracht. Er zit een kuf aan de voorzijde. Die wordt opgeblazen op het moment dat de slang in de baarmoeder zit, zodat we dus de baarmoeder volledig kunnen afsluiten. Dus we brengen vloeistof hierin, de kuf sluit de baarmoeder goed af en dan kunnen we van daaruit de hele baarmoeder onder spanning zetten en vervolgens die vloeistof via het filter er weer uit laten lopen. En dat doen we dus een aantal keren voordat we gaan zoeken in het filter. Hier ziet het eruit in de praktijk, hier gewoon in de kliniek, waarbij dus de zak hier aan de opvoerbox hangt. Ik ben dan zelf bezig om de baarmoeder te manipuleren en een collega houdt het filter vast. Heel belangrijk dat hij horizontaal wordt gehouden, dat het filter niet droog valt. En zou de paniek uitbreken, dan is het heel belangrijk dat zij het bakje altijd vast blijven houden, want er kan altijd nog een embryo in zitten. Hier sta ik bij een klant aan huis en heb ik geen assistent om een bakje vast te houden, dus heb ik gewoon een houder waar het filter in hangt. En op die manier zijn we hier aan het werk. En dan vervolgens gaan we met dat bakje dus zo aan de slag. En hier zie je ook dat er heel mooi een raster op de bodem zit, zodat we heel gestructureerd straks in het lab kunnen zoeken. Er is een ander type filter waarmee gewerkt kan worden. Er zijn verschillende types waar we mee kunnen werken. En we bewaren altijd een beetje vloeistof voorafgaand aan de procedure, zodat we alles kunnen afspoelen. Want het embryo kan blijven plakken. Dus als we het filter dan zo leeg hebben laten lopen, dan is er een beetje vloeistof op de bodem. Maar het embryo kan ook aan de wand zijn blijven plakken of aan de deksel. Dus dat wordt allemaal afgespoeld voordat we beginnen te zoeken. Nou, hier dan zie je al dat ik een rietje in de hand heb. Dus we hebben hier een embryo gevonden. En als je goed kijkt, zie je hier in het filter een klein bolletje liggen. Daar bij mijn puntje van mijn muis. Dat is het embryo. En meestal heb ik dus ook het geluk dat ik ze met het blote oog zie. Hier zie je hem ook onder de microscoop liggen. En dit is het beeld door de microscoop. Dus een mooi rond bolletje. Ja, ter grootte van 200, 300 micrometer, misschien 400. En dan heb je in ieder geval een positief resultaat. Maar het kan dus zijn, bij 200 micrometer zie ik ze niet met het blote oog. Dan heb ik de microscoop nodig om ze te zoeken. Als dan het embryo gevonden is, dan zal die worden gewassen. Want hij is natuurlijk niet schoon. Kan toch wat verontreinigd zijn. Dus we willen al die verontreiniging kwijt. Dus door het wassen van het embryo proberen we hem schoon te maken. En daarbij wordt hij ook overgebracht naar een andere vloeistof die we gebruiken voor het transporteren. Dus we werken ook met een concentratiegradiënt, waardoor het embryo van de spoelvloeistof langzaam wendt aan de vloeistof waar die in wordt getransporteerd. En daarbij ook gelijkertijd wordt schoongewassen. Nou, het succespercentage, dat wil natuurlijk graag iedereen weten, want daar doen we het toch voor. Gemiddeld genomen met vers gekoeld sperma zitten we toch boven de 50%, 50 tot 60%. Typisch sperma algemeen bekend dat tot het succes wat afneemt. 30 tot 35% gemiddeld genomen. En hier wordt ook heel duidelijk weergegeven wat dus de effect van de leeftijd van de donormerrie doet op je succes. Dit is gewoon een algemeen succespercentage. Dan zie je dus dat jonge merries duidelijk vruchtbaarder zijn dan oudere merries. Er is ook een onderzoek gedaan waarbij gekeken is naar het synchroniseren van donor met de draagmerries. En we hebben zelfs wat meer speling. De draagmerrie mag 2 dagen voor tot 6 dagen na de donormerrie overleren. Echter, dan zien we dus wel dat onze succespercentage gaat afnemen naar 60% of misschien zelfs lager. Maar je hebt, als je echt per se je eigen draagmerrie zou willen gebruiken, heb je wat meer speling. Als je daarbij ook weet dat je dan wat meer risico neemt en je successen kunnen zakken. Hier enkele voorbeelden van embryo's, hoe die er onder de microscoop uitzien. Linksboven noemen wij een morula. Dat is een jong embryo van dag 6,5 ongeveer, die uit de eileider komt zetten. Dan vervolgens zal hij zich ontwikkelen via een vroege blastocyststadium. Hier begint hij dus zijn inner celmas, noemen we dat. Die zien we hier rechtsboven.
liggen. En dan deze cellaag, dat wordt straks gewoon je vruchtvliezen. Dit zijn allemaal mooie embryo's, allemaal eigenlijk graad 1. Deze zit ook mooi strak in zijn kapsel. Als je heel goed kijkt, zie je daar een heel dun lijntje omheen lopen. Dat is het kapsel van het embryo. Daar is het paardenembryo uniek in. En hier zie je dus dat hij wat los is gekomen van het embryo, waardoor we dit dus een graad 2 embryo noemen. En bijvoorbeeld een te grote temperatuurswisseling kan dit veroorzaken. Als een embryo nou echt afgestorven is, dan ziet hij er dus uit als dit middelste plaatje, eigenlijk hopeloos, met een onregelmatige inhoud die eigenlijk nergens op lijkt. En deze heeft dus ook geen kans van slagen als we deze transporteren. Dus dan ga ik met de eigenaar in gesprek om dit niet te transporteren en vandaar die kosten te besparen. Dit lijkt heel erg op het plaatje hier rechtsonder. Dat is een onbevruchte eicel. Die eigenlijk nooit wordt aangetroffen in de baarmoeder, tenzij er dus een embryo passeert. Normaal gesproken blijven onbevruchte eicellen in de eileider achter totdat een embryo passeert en deze meeneemt. Dus als we een onbevruchte eicel hebben en geen embryo, dan gaan we toch nog een keer de baarmoeder spoelen om te kijken of we toch niet alsnog het embryo kunnen vinden. Want 90% van de gevallen vind je dan toch nog een embryo. Als we dan een embryo gevonden hebben, kunnen we dus hem direct transporteren in de draagmerrie als die direct beschikbaar is. Waarbij dan het embryo in een rietje wordt geladen via een pistolet in de draagmerrie, zo schoon mogelijk wordt overgebracht. Of we moeten het embryo opsturen naar een locatie waar de draagmerrie staat. En dan zal het embryo afgekoeld worden tot een graad of 5. En vervolgens met de behulp van de koerier of de eigenaar brengt hem zelf weg naar de locatie waar de draagmerrie staat. Nou, in Amerika hebben ze uitgevonden dat je dat tot zelfs 24 uur tijd hebt om hem over te zetten. In Nederland is het eigenlijk gangbaar dat ze eigenlijk dan wel binnen 12 uur in de draagmerrie zitten. En dat we dan nog steeds goede kansen van slagen hebben. De transplantatietechniek. Heel belangrijk is toch weer dat de draagmerrie eerst bekeken wordt of ze echt wel optimaal geschikt is. Soms heb ik de verrassing dat toch mijn draagmerrie hengstig blijkt te zijn. Of dat er vrij vocht in de baarmoeder staat. Of het blijkt dat de merrie 40 graden koorts heeft. Nou, dan ga ik er natuurlijk ook geen embryo in zetten. Allemaal randvoorwaarden die we toch even weer checken voordat we verder gaan. Dan zal ook de draagmerrie gestudeerd worden tijdens de procedure. Want het is heel belangrijk dat de merrie absoluut stilstaat tijdens het overbrengen van het embryo. Ook de draagmerrie wordt weer grondig schoongemaakt. Vulva en omgeving wordt goed gereinigd en gedesinfecteerd. We krijgen dat nooit 100% steriel, want die vagina krijg ik niet steriel, maar kan alles wel heel goed schoonmaken. Dus ik doe het zelf ook altijd echt zelf. De assistenten beginnen ermee en ik doe altijd nog de laatste handeling om zeker te weten dat ze schoon is. Vervolgens wordt het embryo geladen in een rietje en dat wordt dan in deze pistolet geplaatst. Die zie je hier rechtsboven. En als je goed kijkt, zie je hier bovenin dus een kleine opening. Die zie je aan de weerszijde waar het embryo door naar buiten wordt gebracht. Daar wordt deze stilet ingebracht als het rietje erin zit. Want de stilet zorgt ervoor, er zit hier nog weer een naald in, waarmee we dat rietje dus leeg kunnen drukken, zodat het embryo aan de weerszijde van het pistolet uit kan treden. Dit doen we eigenlijk altijd manueel. Echter, de wat minder ervaren dierenartsen gebruiken steeds meer de Wilshire forceps, die we hier rechtsonder zien liggen, en een speculum. Waarbij dus met de speculum eerst de baarmoedermond in beeld wordt gebracht. Vervolgens met deze Wilshire forceps wordt de cervix, de baarmoedermond, opgespannen. En dan vervolgens met de pistolet in de baarmoeder gebracht. Ik vind zelf een nadeel van deze techniek dat je altijd 2 personen nodig hebt. En ik ben gelukkig volop ervaren dat ik het manueel alleen af kan. Maar voor die onervaren dierenarts is dit een hele goede techniek, waardoor hun successen wel wat beter zullen zijn. Nadien, als ik hem overgezet heb, check ik altijd even dit puntje, of het embryo toch niet stiekem is blijven plakken. Dat komt incidenteel voor, maar het komt voor. En dat zou toch zonde zijn als we dat missen, want dan gaat het embryo verloren. En als hij er wel in aanwezig blijkt te zijn, wordt het embryo nogmaals een aantal keer gewassen, de draagmerrie weer schoongemaakt en overgezet. En daarbij kunnen we dan ervoor kiezen om soms ook nog wat medicatie te gaan gebruiken om de dracht te ondersteunen, zodat hij een goede kans krijgt van aanslaan. En dan moeten we denken aan hormonen als Regemeet, maar bijvoorbeeld ook ontstekingsremmers of antibiotica. Hier ziet het er even live uit. Hier zie je dus in het bakje lag het embryo, die wordt dan in dit rietje geladen. En dit ziet er zo schematisch uit. We doen het bewust kolommetje vloeistof, lucht, vloeistof met embryo, lucht en weer vloeistof. Omdat door de kolommetjes lucht ervoor zorgt dat het rietje beter geleegd wordt, dat het embryo minder blijft plakken. En als we goed kijken, zien we hier in de foto het embryo liggen naast de luchtbel. En op die manier wordt hij dus geladen in het rietje en overgebracht in de draagmerrie. Dan natuurlijk het cruciale moment, wanneer gaan we de draagcontrole dan doen? Ik ben soms wel heel erg fanatiek dat ik soms al 3 dagen na het transporteren ga kijken of het embryo al zichtbaar is. Dus rond de dag 10.
Dan zien we soms al dit hele kleine bolletje, wat we hier links zien. Dit is de baarmoederhoorn en daar ligt een heel klein bolletje in. Echter, in 50% van de gevallen kan ik het vruchtje nog niet zien, dus dan raken we teleurgesteld. Dus is het beter om gewoon een week te wachten na het transplanteren. Dan zit hij rond de 15 dagen. En dan zien we dus hier het middelste plaatje, gewoon een mooi rond bolletje van 2 tot 3 centimeter groot in een rustige baarmoeder. En als we zelfs nog wat later gaan kijken, dan zien we dit beeld. Je zou denken, dat ziet er niet mooi uit, maar dat is gewoon een dag 18 dracht die het kapsel verloren is, wat normaal is in zijn ontwikkeling. En dan wordt hij onregelmatig van vorm. En dan schrijf ik altijd even op waar die zit in de baarmoeder. Nou, waar hangt nou de kans op dracht af van na de transplantatie? Embryo-kwaliteit, graad 1, 2 heeft gewoon de meest optimale kansen op dracht, gelukkig. Maar zien we ook bij paard weinig slechte kwaliteit embryo's. Maar ja, bijvoorbeeld door temperatuurswisselingen kan er al wel de kwaliteit onderdrukt worden. Wat ik net al aangaf, de ervaring van de dierenarts is heel belangrijk hierin. We zien dat de onervaren dierenarts toch helaas nog onder de 50% succes zitten na transplanteren. En dat het naarmate ze er een paar jaar mee aan de gang kunnen, heel duidelijk hun succespercentage zal stijgen. Door nu het toepassen van de Wilshire forceps zien we dat de successen ook voor de onervaren dierenarts wat toenemen. De techniek, ze gaven in het verleden ook aan dat de onervaren dierenarts de chirurgische techniek beter beheerste dan de non-chirurgische techniek. Dus dat dan de successen hoger zouden liggen. Echter, de ervaren dierenarts zit chirurgisch en non-chirurgisch op hetzelfde niveau. Dus heeft het geen meerwaarde. Daarnaast is het in Nederland zo dat we bij de wet alleen maar non-chirurgisch mogen terugplaatsen van embryo's en niet chirurgisch. Nou, de hygiëne is natuurlijk heel belangrijk. Dus als we daar iets te onzorgvuldig mee omgaan, zien we toch ook weer dat dat een negatief effect heeft op ons succes. En dan, als we dan alles goed gedaan hebben, zitten we toch boven de 75% kans op dracht, op aanwezigheid van dracht bij de eerste controle. En wat ik net al aan heb gegeven, het koelen en het vervoeren van het embryo tot 24 uur na het spoelen heeft geen negatief effect op het slagen van het embryo in de draagmerrie. Dus even weer een overview van de statistieken. Gemiddeld genomen 50-60% kans van een embryo na het spoelen als we met vers of gekoeld sperma hebben gewerkt. Met diepvriesperma ligt het wat lager. Dan zitten we dus toch boven de 80% kans op aanslaan van het embryo in de draagmerrie na het transplanteren, de eerste controle. En dan gemiddeld genomen verliezen we helaas toch iets van deze drachten door vroege herminale sterfte of sterfte later in de dracht. Wat we ook gewoon bij de reguliere dracht zien bij een merrie die een eigen veulen brengt. Dus gemiddeld genomen hebben we 70% kans op een leeftgeboren veulen. Dit is natuurlijk geen 100%, dus vandaar dat ik net al begon in het begin van 1 op 1 gaat niet lukken. Dus gemiddeld genomen heb je 3 hengstigheden nodig om 1 leeftgeboren veulen ter wereld te brengen. Sorry. De kosten, dat is natuurlijk een hele belangrijke factor die iedereen graag toch wil weten. En ik heb hier wel gemiddeldes weergegeven, dus er zal best wel wat variatie zitten. Dekgeld heb ik een gemiddelde gebruikt, maar het begeleiden van de dierenarts en het spoelen ook. Ja, wij werken zelf met vaak toch wat pakketten, maar er zijn ook dierenartsen die gewoon per handeling berekenen, dus daar zit wat variatie in. Gebruik je dan een eigen merrie, dan zal die toch ook begeleid moeten worden en je hebt de transportatiekosten erbij. Bij het huren van een dragenmerrie komt er toch 2500 tot 3000 euro bij, omdat gewoon die klant dan het risico neemt tot eigenlijk 6 weken dracht vaak. Dan ga je pas de draagmerrie betalen. En de merrie, als die merrie geveulend heeft en gespeend is, gaat de draagmerrie weer terug naar de eigenaar van de draagmerrie. Dus daar zitten ook nog wel wat kosten aan verbonden. Wat ingecalculeerde verlies, doordat ze bijvoorbeeld ziek raken of extra veterinaire kosten hebben. Maar ook aanvullende kosten. Embryo's of veulens die via embryotransplantatie zijn verwekt, wordt eigenlijk altijd een DNA-onderzoek op gedaan om de afstamming te controleren. Dus als je gaat kijken, dan kost een embryo-veulen toch al gauw 3200 euro als je een eigen draagmerrie gebruikt, tot een kleine 5000 euro als je een draagmerrie gaat huren. Daarin heb ik dus niet het dekgeld in meegenomen en de huisvestings- en onderhoudskosten. Dus ik zeg altijd tegen mensen, ja, veulen moet in ieder geval minimaal 5000 euro opbrengen. Dan heb je in ieder geval de kosten gedekt, maar je hebt er nog niks aan gewonnen. Dus embryotransplantatie is kostbaarder, kostbaarder als de reguliere merriebegeleiding. Maar over het algemeen brengen de nakomelingen van deze veulens, van deze merries toch ook wel weer de kosten op en verdienen mensen er ook wel weer geld aan. Men moet zich goed realiseren dat er een intensieve begeleiding nodig is, dus dat we daar niet te nonchalant mee om moeten gaan. Dus het vraagt tijd en inzet van ons, maar ook van de eigenaren. En er zijn heel veel factoren daarnaast ook nog van invloed op het succes hiervan. Nou ja, ik gaf straks ook al aan, de topsport en embryotransplantatie is zeker mogelijk.
Maar je moet heel goed je merrie kennen om van daaruit te bedenken of het een realistische zaak is of niet. En of het ook haalbaar is. Hè. Soms moeten paarden regelmatig op wedstrijd en dan kun je dat er moeilijk inplannen. En dan kan het ook weer helaas je succes gaan onderdrukken. Dus daar moet je goed van bewust zijn en goed over nadenken voordat je dat wil gaan combineren. Ik denk dat het zeker een goede toekomst is, ook binnen onze Friese populatie. Ik zie dat de Friezen daar de afgelopen jaren duidelijk veel meer toepassingen in hebben. Dus het is niet meer echt een trend. Ik denk dat het zeker een goede toekomst is. Vooral ook omdat het toch ons in staat stelt om meerdere veulens per jaar van de merrie te brengen. Of als een merrie toch ook nog weer naar de keuring moet of sport moet bedrijven, kun je die combinatie heel mooi toepassen. Dus het is voor de prestatiefokkerij zeker een mogelijkheid die extra kansen biedt. Dank jullie wel. Oh, dan hebben we nog even de volgende dia. Sorry, kijk even Marijke aan. Doen we eerst de vragen? Oké, helemaal goed. Dan gaan we terug naar de... Je hebt ongeveer 3 cycli nodig voor 1 dracht. Hoe lang kun je merries spoelen per seizoen? Hoeveel maanden? Zolang ze aan de gang zijn. Ik heb voorbeelden gezien in het buitenland ook dat dravers 7 veulens hadden gebracht in 1 seizoen. En als je dus het geluk hebt dat je merrie al in februari cyclisch is, dan kun je bij wijze van spreken doorgaan tot en met september als het sperma maar beschikbaar blijft. En ik adviseer altijd wel na 3 spoelingen om dan 1 hengstigheid over te slaan om even de baarmoeder tot rust te laten komen voordat je eventueel weer verder gaat. Omdat ik wel zie dat als we door blijven spoelen, dat vaak dan die baarmoeder wat te veel geïrriteerd gaat raken en toch wat een geringe ontstekingsreactie laat zien. Dus, maar je kunt in principe, zolang het sperma beschikbaar blijft en de merrie hengstig wordt iedere keer, kun je gewoon doorgaan. Kun je dit ook jaren volhouden? Jaar in, jaar uit? Ja, ik heb niet de extreme zover meegemaakt, maar ik heb al wel merries meegemaakt die elk jaar 2, 3 embryo's hebben gebracht. Dat is zonder negatief effect op een hormonale balans. Ja. En dit is een vraag van een nieuwsgierige kijker, maar wat is eigenlijk het beste resultaat wat je tot nu toe hebt behaald? 3 veulens in 1 seizoen. Okay. Ja. Nou, verder zijn er bijna onduidelijkheden, dus ook geen vragen meer. Ja. Ja. Dan wil ik jullie ook nog even meenemen wat er de komende weken nog gaat plaatsvinden. Volgende week wordt er in de webinar uitgelegd hoe de voorbereiding op het keuringsseizoen plaats kan vinden. Hoe maak ik mijn paard keuringsklaar? De week erop door Wietske Schut alles over de aanleg testen. Dan volgt Sabine Zwaga haar het week erop op hoe werkt het met predicaten en wanneer wordt dat toegekend. En als laatste 15 april staat het Fokkerscafé en dan gaan ze naar de Nieuwe Heuvel. Waarbij ze met onder andere Peter Spaan en Rien van der Schaft en nog misschien wel andere mensen onder leiding van Alice Booyen in gesprek gaan op locatie bij de Nieuwe Heuvel. Bedankt voor het kijken. Fijne avond.